Goedemiddag. De aanbij van de week, die vier die week gaan onontbonden aan Rupert Murdoch van Nieuwscoop. Die in 1996 die redelijke afgrond rugby geambushed in ons ingedwongen en een rugbykampioenschap in de Tri Nations wat ons geroof het van opleiding voor bijna 30 jaar. Hij kreeg dus die aanbij van die week, die vier. Dank je toch dat hij daar is voorbij en dank je toch je opleiding in die vrijdag wat voorbij is en die Kaapstadstadion begint. Ik wil dank je zeer voor Jimmy voor jou ongelukkige kritiek met die klank en die belasting. Ik hoop dus die weer beter in dienstvoer had men maar strand waar nodig. Opleiding in de stormers vrijdag uit in de Kaapstadstadion. Willard snel met die chip op zijn schouders moet alsjeblieft leren om een bal uit te geven. Ja, Benno Senata komt bij met het gedeelte als hij aangegeven komt aan was. Hij kon kringen om daar opdrachtverdediging gehad te worden. Ik moet zien, door je slag in bal kreeg, toen was hij snel van hem zo lekker die kaart van Walt wat langs die veld bediend is. Ik moet zien, het is nog een unieke smaak wat ik ook bij geniet samen met die wedstrijd. Ja, van Roos, deze uitstek, deze vreemde prima uit. Jij kan niet weer geweest hoe jij op het zwaar veld kan performen. En ik denk dat je kan gebruikt worden als afwisseling bekend met een handen komt. Handen komen op het vinnige veld en jij op het stadige veld. Dion Brana's furie niet uit zijn moord. Ja, zie je, dit zaterdag ook een klaagjes heeft. Toen je opgeroepen om Dion van zijn griep te worden geïnstitueerd. Jij is nou terug waar je hoort. Rakim Ahmed, ons is baie gedank voor je tijd. We een paar dingen, maar jouw spelpel was onvergetelijk. Om je eerste wedstrijd uit en de seniortijd in de opdracht te spelen en dan de Leidse Duinkater. Jouw spat naar die groene goud is definitief geteerd. Ik zou gelijk het om te zien wat zou gebeuren als ons nu twee strandschakels en die wedstrijd verloren is en daar maanden opnieuw vliegen moest uithelpen. Als onze 4-3 split op de bank gehad is, als die wedstrijd ook een andere story. Maar het is zeker gamble wat de man vat in de wedstrijd te sturen. De arme sheepshaggers, dat is dan ook gezegd naar Australië. Dat van het amper van jullie ook een eindelijke milieu-epidemie gemaakt. Dat van 32 Australië 35. Het is jammer jullie die ook op jullie ogen gekregen. Argentinië in die bokken zaterdag aan de Buenos Aires. Die doet wat wel, dat was het probleem. Hoekom houden die man in de lucht? Hij draait die turnover win. Maar je hebt het nou gezien. Als je die man in de lucht gaat, maakt zeker die bal komen los. Die risico is als die bal los is, schiet de volgende fase vinniger weer. Wat deed die man gewoon doen? Maak die bal stadig. Door nog een fase af het trio verdedig een kans om lijnen te hij rangstuk. En zo kan je veilig beter verdedigen. De hanteerwerk even al aan de wedstrijden.
gaan. Tegen was zwak met de hoofdletter K. Die ballen is, laat vallen, die ballen komen bij de vliegers recht uit die. Dus die beter gegaan door de rechter, maar ja, tegenwerk is niet wat het moet wezen. Die schoonmaken nu loskrams, dus die kooploos is stadig. Kom eens reinach und aan elkaar krap om het bal uit te krijgen. Mensen zijn wel eerder in zijn nieuwskrap en van ze jongen van de schaamschakel laten zitten. En dan komt het goed, uitstekende wedstrijd gehad en hij is ook met de toetsdrie beloond. Je bent iets met de kunsthandel wedstrijd, hij is definitief recht voor die opdracht. Opdracht de Sharks den slag aan te duimen. Dit was een duidelijkheid geweest. Een abortie van de wedstrijd. Ik meen, waar antwoordde Haka met Haka in Zuid-Afrika? Waar aan dan moet een wedstrijd? Is hij een opdracht of is hij een shark? Ik kan niet een shark lezen, nu opdracht antwoord in de Haka. Die bekledingstechnicus of dingetjie moffiekie wat hulle kleren doen. Hy sien ook nie van die beeld. Hoe kan jy het zwart, die nu opdracht van de zwart is, jou mannen ook laat zwart aantreden. Zwart en zwart. Ik weet niet, die mensen wat zo veel kleerblindheid protesteren. Hulle gaan hulle hard in eet. En dan praat ons hier vanuit van wat dit is de program van de nieuwe logo wat hulle het nie. Ek dink is van die 6 school uit in die verbeteringsskool van die beter job die was die logo van hulle. En gee toch asseblief vir julle laaskakels en jou agters GPS en dat hulle weet waar om een Gary Owen te skop en waar nie. Hy skop nie Gary Owen as hy klaar nie op mense gebied is nie. Dit is baie weggeel van oud en nieuw opdracht van alle belaadveld. Kom by mense, kom by. Die dame moes eenvoudig breek. Not alle, nie die doete wat weep die in Transvaal en Noordland sal het nie. En nou kan ons sien hoekom die toesie kort is wat ek met kleine imies sal nie kan volle mee opdracht as net oude diers kan doen. Ja, so, Noordland sal die naweek die boels in die opdracht en die gun en ja, ons wou